de Colin Archer Memorial Race. Een zeilrace van Lauwerszeg naar Larvik in Noorwegen. We hebben 48 deelnemers en we hebben 4 startgroepen. Die starten om 15:30 uur. We hebben de start een uur vervroegd in verband met de weersomstandigheden. Dus dat we daar een beetje van kunnen profiteren. Ja, het is perfect. We gaan vanmiddag starten met windkracht 4-5. Ik denk dat dat heel goed is. Iedereen heeft voldoende wind in de zeilen om snel buiten te zijn, want dat wil je dan ook graag. We hebben ook heel bewust gekozen om te gaan starten met de app in de rug. Dus we hebben de stroom ook nog een stukje mee en dan zijn ze gelijk door het moeilijkste gedeelte heen. Wat is de verwachting dat we aankomen in Noorwegen? Nou, dat kon wel eens een hele snelle race worden in dit geval. In ieder geval het eerste traject. En ik denk dat de eerste schepen ergens maandagavond, dinsdagmorgen aankomen. We zijn nog even heel druk met de voorbereidingen die we nog voor een deel moeten doen. En dan komt eigenlijk het wel redelijk goed, denk ik. Aan het enthousiasme merk ik dat de winst wel eigenlijk opgehaald moet worden, of niet? Nou, dat zou wel heel leuk zijn. Vorige keer hebben we gewonnen, dus het zou fijn zijn als we dit jaar weer winnen. Und Sie kommen aus Deutschland, aber ist die ganze Team Deutscher oder? Wir haben ein Mixteam. Die Hälfte kommt aus Deutschland, die andere Hälfte aus den Niederlanden. Und wie viel Mal machen Sie mit diesem Race? Beim Kammrace das erste Mal. Halt zum Beinbruch? Lieber eine Handbreit Wasser unterm Kiel, das ist nicht so gewalttätig. Aber danke. Ik ga samen met mijn vader en een goede vriend van mij zijn we van plan om de Colin Archer Memorial Race te gaan varen. Met z'n drieën dus. En proberen als eerste aan te komen of gaan jullie voor de plezier ook mee? Nou, er is nogal een verdeling in het team, maar ik ga wel voor de winst. Maar een groot deel van het team, we willen uiteindelijk finishen. Dus dat zou het mooiste doel zijn.